Het wie wordt nog een volle simmerdag met simmerwarmte en de zinnen erbij. En we hier de meeste zinnen van Nederland. Maar toch, het zal al je verhoorden. De komende dagen is het compleet eerst. Joen, eerst nog droog en warmte. Maar obwohl een sterke noordoostenwind krachtig onthut misschien wel in het waardgebied. En die huddewind zit er vannacht ik. En dan hebben we letter joen en vannacht staat er gewoon ruim en lichte ruim. En de temperaturen vannacht ik denk zomaar bij de 13 of de 14 graden in. En ik zei het al, een huddewind in het waardgebied uit het noordoosten waai. Morgen dan hebben we het over eerst waar. We hebben het over ruim. En flink wat ruim ik, toch ik wel weer even een droege periode denk ik. En we hebben toen temperaturen om het bij de 16 of 17 graden heen. Maar dat zou ik zeg maar 1 of 2 graden leger uitvallen kennen. En dan de wind op een nij uit het noorden, noordoosten waai. En die is krachtig onthut. Krijgt seizoen zon. Kan betiden stormig wezen. Krijgt zon misschien later wel naar 8. En dat geldt ik voor maand juni. En dan moeten we ook nog rekening houden met minsteten. Dus een waarschuwing voor de watersporter. Dan zetten we terug naar Tongen. Dan hebben we het eerst ruim, flink wat ruim. Letter op de dag nog de zinnen en droeg waar. Maar in de maand is nog een hudde onstwarmige wind. En de temperaturen op Tongen om en bij de 18 graden heen. Vrijdag is een droege dag, een mooie simmerdag. Kunnen we even bijkomen. 20 graden als temperatuur. Steeds maar 20 of 21. En de zinnen erbij. En rustiger. Maar sneu komt de hudde wind weer om. En sneu het ruimwetter ik. En dan valt er flink wat ruimwetter. Ja, de komende dagen 10 gewierd en de waarschuwing voor de wettersporter gewoon de havens op ziekje. En we met de morgen maar weer even in het waarsje.